Want kijk, het ding met huiselijk geweld, heb je wel een huis. Geef ze een huis, de jeugd van vandaag. Zou ik me ook voor laten slaan, ben ik heel eerlijk in. Ze van elkaar houden. Geef ze een huis, de jeugd van vandaag. Kijk eens aan. Zijn er mensen echt per generatie aanwezig vanavond? Per generatie laat je horen. Nou ja, zo treurig klinkt dat dus. En ja. Ik was laatst op een bezichtiging met 70 mensen voor letterlijk een bezemkast. En weet je hoe die makelaars dat noemen? Een Harry Potter loft. Door ome Duo, door die lieve ome Duo. Ja, mijn voorstelling, daar zit zoveel in. Ja. Noem je eigenlijk 2 keer naartoe.